dit hebben we afgesproken in Nederland. Alle mensen die zich hier bevinden worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Dat staat in de grondwet in artikel 1. Er mag niet worden gediscrimineerd, niet op ras, niet op seks, niet op godsdienst en niet op alle andere dingen waarop je mensen kunt discrimineren. Maar bij een ziet dat er nog steeds heel veel gediscrimineerd wordt. Kijk bijvoorbeeld naar werk. Zwarte mensen en mensen met een migrantennaam hebben minder kans op een baan dan een wit iemand met een strafblad. Vrouwen verdienen nog steeds minder dan mannen. En het gaat nog 217 jaar duren voordat dat in orde is, als we zo doorgaan. Kan dat niet wat sneller? Van alle mensen met een beperking die willen werken en kunnen werken, heeft maar de helft een baan. Ondertussen wordt er ook nog bezuinigd op de sociale werkplaatsen, waar mensen met een beperking nog eerlijk kunnen werken voor een bescheiden loon. Op dit moment zijn de inkomens en het vermogen bijzonder oneerlijk verdeeld. De kloof tussen armen en rijk wordt steeds groter. Een hele kleine groep superrijk heeft de macht om de bedrijven te sluiten of te verplaatsen waar in land naar de mensen werken voor een laag loon. En om het nog erger te maken, ze investeren hun geld liever in lucratieve economische transacties dan in werk. Als werkende Amsterdammers zien we te weinig terug van de opbrengst van onze arbeid. En intussen speculeren de superrijken erop los en betalen bijna geen belasting over hun vermogen. Is het eerlijk dat mensen die hard werken en weinig verdienen in verhouding meer belasting betalen dan rijke bezitters van grote ondernemingen? Wij vinden van niet. Lees het verkiezingsprogramma op www.bijeen.org.